is dit nou toch? Nou, de eerste helft net. Ik denk, dit is bagger. Maar wie Nederland nou beter in de tweede helft of wie in Australië is minder goed? Ik vond dat ze in de tweede helft steeds beter waren. Het is waar, maar ze moesten echt waren murren, schijnbaar. Nou, de eerste helft zijn ze het ligt het rietcirkel. Nou, we hebben een slechte start hoor, maar onze protters hebben echt best bijbeentje. Ja. Daar zijn wij echt super trots op, zeker weten. Maar koers de spanning wat on? Ja, redelijk. Ja? Ja, maar we hebben zelf altijd dat Nederland winnen soms. Hè? Dan wie Steunensland. Ik kon al eens er ook, ik ben helemaal gek. Het is verschrikkelijk. Maar hier is het echt pijn in de buik. Ja, je hebt net dan. Nee. Nee, het is nou een spulsje. Ja, dat jen ik dan en dat komt er net in. Maar heeft er altijd pijn in de buik bij dit soort wedstrijden? Nou, bij de vorige wedstrijd net, want dat kon wel goed. En bij Spanje ook? Ja, toen kon het wel goed, maar En in de ik pijn... denk nou wel omdat het gewoon zo spannend is, jongen. En dan zit elke keer in die kansen en dat is het verrekte goed. Dat zie ik helemaal net top.